Goedemiddag, mijn naam is Atoy. Ik kom uit Zevenbergen. Ik ben vandaag weer naar het ziekenhuis geweest. Mijn website doet het niet meer. Het levensverhaal van Atoy. Dan moet ik dan nog eventjes gaan bekijken, want ik heb de hosting afgezegd. Bij een hostingbedrijf, omdat die vond dat ik een pakket nodig heb dat 80 euro kostte en dat vond ik van niet. Heb ik ergens anders een nieuwe hosting gemaakt, maar mijn website doet het niet. Heb ik al gevraagd aan hun, hoe krijg ik die werkend, maar die zeggen niks. Want die denken bij de eigen, hij koopt maar een pakket voor 30 euro per jaar en dan helpen we hem van alle kanten. Maar dat heb ik niet, 30 euro. Ik heb net mijn nieuw bankpasje gehad. En er staat een nieuw bankrekeningnummer en daar staat 0,00 niks op. Maar goed, het begon al goed naar het ziekenhuis. De taxi kwam wel later. Dus op een gegeven moment dacht ik bij mezelf, nou als hij niet meer komt, dan bekijk ik het maar, dan ga ik weer lekker verder mee slapen. Maar ze hebben een half uur speling, dus ze mogen een kwartier eerder komen en een kwartier later. En ik had om 1 uur gevraagd en hij kwam om 1:50. En dan het mooiste van alles was ook nog, hij reed een heel andere route, een heel aparte route. Want ik was druk met hem aan het praten en toen hij die route ging rijden, merkte ik zelf, was ik helemaal stil. Toen heeft hij het gesprek weer opnieuw op moeten draaien. En toen dacht ik bij mijn eigen, ja jongen, dat komt omdat jij die aparte route rijdt. Ben ik helemaal stil van geworden. We kwamen er wel aan op het ziekenhuis, maar ik had gepland 1 uur naar het ziekenhuis. Ben ik 1:50, 1:55 in het ziekenhuis, laat ik even gauw bloed prikken. En dan ga ik naar de dokter. Maar dat bloed prikken, dat was er niet bij. Want ik had het afspraakpapiertje nog niet meegenomen, want ik zit in een hele negatieve straal. Het gaat van geen kanten. Heb die dokter ook gezegd, ik zeg, dat is je levenservaring, je hebt dat gaat in golven. En je hebt een positieve golf en een negatieve golf. En ik zit in een dikke, vette, negatieve golf. Alles gaat fout. Dus ik heb me aan het loket gevraagd. Ik zeg, ik moet bij die en die dokter zijn. Ja, dat is hier om de hoek. Nou, dat is makkelijk. Dus heb ik daar gegaan, even moeten wachten. Ik heb me eigen aan kunnen melden. Hebben ze me gewogen, tenminste zelf, op de weegschaal gaan staan. 5 kilo afgevallen. De laatste keer dat ik woog, woog ik 75 en nu nog maar 70. Lengte opgemeten. Ben een centimeter gekrompen. Van 1,82 meter naar 1,81 meter. Heet die nou Herman? Die van Veen. Die zanger. Van als ik kon toveren, kon toveren, kon toveren. Die van dat liedje. Die gaat elke dag, gaat die, want dat heb ik ook, op de zoldertrap hangen.
tijdje om zijn lichaam te strekken. En dan gaat hij daarna heel voorzichtig weer op de vloer staan. Dat moet je wel voorzichtig doen, zei hij. En zo blijf je je lengte houden. Maakt mij niet uit. Maar in ieder geval, dat heb ik allemaal gedaan bij die receptie. En toen zei ze, dan kun je in de wachtkamer weer gaan zitten. En dan komt de dokter jou aan roepen. Maar toen zag ik ineens een vrouw met een bakje koffie lopen. En toen ben ik even naar die vrouw toe gegaan. Ik zei, hoe kom jij aan dat bakje koffie? Oh, daar staat het apparaat, zei ze. Dus toen ben ik gauw een bakje koffie gaan halen. En ik zat net goed en wel een paar seconden op de stoel van de wachtkamer en toen stond een dokter al. Komt u maar, meneer Looy. Ik denk, nou ben ik met een vol bakje koffie naar hem toe gegaan. Maar dat papiertje dat ik aan de dokter wou vertellen, dat was ik niet vergeten. Dus dat heb ik al op tafel gelegd. Dus heb ik een heel gesprek gehad met de dokter ook over dat negatieve. En dat ik nog steeds last heb met de ontlasting. Toen zei hij, die spieren daar, die hebben met die behandeling een flinke klap gehad, zei hij. En die zijn niet sterk genoeg meer. En dan moet je naar een fysiotherapeut en dan doe je bekkentrainingen, doen ze daar. Oh. En dan zat ik weer gelijk te denken aan de achterbuurvrouw, want die doet dat, tenminste. Dat denk ik, die doet wel masseren. Van de dokter, daarna moest ik bloed gaan prikken. Ben ik naar het restaurant gegaan. Een lekkere cappuccino met drie broodjes kroket gegeten. Op het eind van het eten moest ik weer plassen. En als ik moet plassen, moet ik plassen. Dan kan ik daar niet in houden. Dus ik heb gauw die kroket in mijn mond gedouwd. Oh ja. Ik heb het koekje bij de koffie nog in mijn zakken gestopt. En gauw naar de wc. Ben ik weer terug naar het restaurant gegaan, flesje water gekocht. Zo, die dingen kosten, die halve liter flessen water kosten ook al 2 euro hoor. Niet meer normaal. Heb ik daar bij een van die vrouwen die daar rondlopen en jou overal mee helpen, gevraagd om of dat ze de taxi wou bellen. Want daar moet je een pasje voor hebben. Ik zei, hey, bij de zorgtaxi hoef ik geen pasje te hebben. Hoef ik alleen mijn naam maar te zeggen. Als ze mijn naam weten, dan weten ze genoeg. Dus toen is zij naar een aparte telefoon toegelopen. Ik denk, oh, maar dat had ik zelf ook gekund. En daar vroeg zij, wat is jouw naam? Ik zei, dat is mijn naam. Dus heb ik even op de taxi gewacht. En die is in één keer hier zo naar mijn thuis toe gereden. En ik heb aan allebei de taxichauffeurs weer het verhaal verteld van die reservesleutels in Engeland. Dus ik was weer op tijd thuis. Oké, dit was het. Want ik heb dorst. Bedankt voor het kijken. Bye bye. Houdoe.